belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De beruchte overvaller met camouflagepet is gisteravond bij een overval neergeschoten. Hij is gewond geraakt aan zijn voet. De man had net een gewapende overval gepleegd in de buurt van pompstation Van des Cazora aan de Caracasbayweg. Een toevallig aanwezige agent schoot de man neer. Bij de overval is ook een andere man gewond geraakt. Met ambulances zijn beide personen naar het ziekenhuis gebracht. De overvaller met de camouflagepet heeft de afgelopen maanden verschillende attracos gepleegd. Daarbij reed hij steeds in een grijze Toyota fiets. Hij wist ook steeds uit handen van de politie te blijven. Tot gisteravond dus. Volgens de Vereniging van Apothekers en Eigenaren wordt het mes op hun keel gezet door de importeurs van merk geneesmiddelen. Per eind van deze maand stellen die importeurs namelijk een nieuwe kredietlijn in. En dat betekent dat de botica's direct moeten betalen als ze medicijnen kopen of uiterlijk 14 dagen respijt krijgen. Eerder konden de apothekers medicijnen nog betalen 2 maanden na levering. Volgens de Vereniging van Apothekers dreigt hierdoor een medicijntekort op Curaçao. De Vereniging van Apothekers stelt dat de apothekers niet alles kunnen blijven voorschieten. Dat leidt onherroepelijk tot problemen op Curaçao. Er lijkt voorlopig geen oplossing te komen voor het probleem van de loslopende koeien en stieren op het eiland. Zowel de veterinaire dienst als de politie op Curaçao hebben aan de extra laten weten het niet als hun taak te zien iets aan de situatie te doen. Dierenkenner Stanley Ignacio noemt dat ongelooflijk en onverantwoord. Volgens hem veroorzaken de beesten veel overlast en lijkt het erop dat niemand zijn verantwoordelijkheid hiermee wenst te nemen. Hij verwijst ernaar dat nog niet zo lang geleden er een dodelijk verkeersongeval heeft plaatsgevonden waarbij loslopende stieren en koeien betrokken waren. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De Extra meldt vandaag dat een medewerker van de gevangenis positief is getest op COVID-19. Het gaat om een sociaal werker die veel contact heeft met gevangenen. Dit zorgt voor veel onrust onder de gevangenen die nog steeds willen dat zij mondkapjes kunnen dragen. Familieleden sturen de mondkapjes op, maar er is nog steeds een discussie met de directie of die gebruikt kunnen worden, ja of nee. Medewerkers van MEO en de politie blijven controleren of bars zich wel aan de regels houden. Gisteren zijn 8 plaatsen bezocht, 3 bars zijn gesloten. Dat kwam omdat de medewerkers onvoldoende afstand hielden van de klanten, er te harde muziek was en mensen gewoon te dicht op elkaar zaten. De politie heeft gisteren een illegale carwash op het terrein van een oude bakkerij aan de Marla Platéweg in Buena Vista gesloten. De zaak trok veel klanten en werd geleid door een 14-jarige jongen. De politie heeft de zaak toch gesloten omdat water werd gestolen van Aqualectra. Daartoe hadden de jongens een slot van Aqualectra opengebroken. Inmiddels is gesproken met de ouders van de jongens en heeft MEO laten weten dat de jongens begeleiding kunnen krijgen in het opzetten van een nieuwe zaak waarbij ze zich wel helemaal aan de regels houden. Bonaire stelt thuiswerken verplicht waar het mogelijk is. Dat is een onderdeel van een nieuw pakket aan maatregelen dat gezaghebber van Bonaire, Edison Reina, gisteren heeft aangekondigd. Zoals bekend voerde Bonaire op 21 september een lichte lockdown in. Toen waren er 27 actieve gevallen, nu zijn het er 77. Volgens Reina blijkt uit analyse dat de meeste besmettingen thuis plaatsvinden of op het werk. Vandaar de verplichting tot thuiswerken. Volgens de nieuwe maatregelen mogen horecagelegenheden weer open. Bars en restaurants moeten zich wel houden aan strenge hygiënevoorschriften en moeten uiterlijk 10 uur 's avonds de deuren sluiten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.